Joert is bekend worden dat de bezwieren in IJsdom Almere door de KNSB en sportkoepel NOC-NSF afwiest binnen. Dat liep het een domper voor de provincie Friesland en voor Tialf. Dit is vervelend. Dit betekent dat wat u betreft deze race gewoon nou even oud is. Het is voor u wel een punt te zitten van, nou gaan wij alles energie richten op Tialf. En dus gaat de provincie dan ook vol vertrouwen verder met de realisatie van een nieuw Tialf op het Jereveen. Met of zonder topsportstatus. Een verdere juridische strijd is net aan de water. Ik geloof net dat wij via juridische stappen deze wedstrijd winnen kunnen. Ik denk dat er maar één manier is om deze wedstrijd alsnog te winnen. En dat is gewoon te komen, net alleen maar een concreet aanbod, maar te komen maar een nieuw Tialf. Wie het al je wurg? Had ik vooral weten hier, wat ik nou weet, dan hier we hier nooit aan beginnen met. De nieuwe ijshal op het Jereveen zal nevens de provincie voldwaan aan alle eisen van de boeren en de sporters.